Begin van een jongen naar Katterbra, maar er komt er nog een jongen die met klappen gaat. En terwijl ik zijn kop stik en slaap op bar, loer ik u mijn eigen hoek, zeg ik haar mijn mooie titten op het bjast, een mooi portret. Ik jou had maar even een beurt op het toilet, ik weet net hoe het ze heet, maar haar kont is prachtig en ik denk bij mezelf, dit is monsterachtig. Geweldig. Goeie en leuke sjors naar de laatste uitsturing van de dialectenregen. Nummer 4, het Woordfriesk, de taal die ik zelfs spreek. Deze regen is mij tot staan gekomen docenten van de provincie Friesland. Zo'n 150.000 mensen spreken het Woordfriesk. En een van de bekendste Woordfriezen is Emiel Stoffers van de Hoenkamp. Is een Bruinburger jongen, kom kroeper bij de baas. Is een Bruinburger jongen, nu kroep ze mee. Maar het noemen Bruinwerken, dat hebben we toen thuis opgenomen. Dat deden ze in de studio en dat deden heel erg gammel de stream en opnames. Ik kan nog een demo's hier lezen, denk ik. En dat weer een heel slecht opname, alleen dat ging viraal op Hives. En ander die wat vregen dan, kroep ze mee naar kom. Er stond iets om dat nummer heen, omdat mensen dachten van waar ben dit nou weer? Het ging over de werkvlieger en ik ben op het werk en ik heb een collega, dat is een achterbakse bruinwerker. Dat heb je nevens mij, zover dat ik weet, in het Fries of in het Woordfries nog net echt sabot hoe zong. Ja, want mag ik je vragen, wat voor taal spreken jou? Nou valt het niet gewoon het echte Fries. Wat voor Fries praat je? Ja, normaal Fries. Ik denk dat die de bestrijders dacht ik. Bollen, zo. Doe. En zie en he. Nou ja, zo wat, hè? Ja, Ze zijn in Zuid-Fries, ze zijn meer lauwerd. En in... Jouwert. Ja, nee, lauwerd. Lauwert. Ja. En in, nou, dit plakje meer, dan zijn ze meer ljouwerd. Hé, maar die klaarklunten zei je dan. En dat kon natuurlijk het verschil jaren. Een keer union en ze zei daar van mij keer union of zo. Ja, wie weet het net beter, hè? Nee, En zaterdag en snee. Nou, wat is sneeuwen en snij nou? dat is niks. Nee. Daar raak ik van in de war. Wisten je maar dat ze aan de orenkant van de vrouw heel oors praten? Als je? Wisten stop dat er streken binnen op deze planeet waar ze geen zaterdag zei ze, maar sneeuwen! Nee, maar het is ook heel lastig als je Woordfries praat en maar doe je dus dan moet je vaststellen, ik ga al die teksten schrijven gewoon zo dat ik het praat, zoals ik het zeg. Maar in één keer moet ik het opschrijven. En als ik het dan in het gay Fries opschrijf, dan staat er in één keer al die woorden tussen die ik helemaal net broek. Ik zit te staren om in alle squalleplein. Zij is bijvoorbeeld, ik ga te fietsen. Ik ga te fietsen. Maar eigenlijk, als je zei gin, G-J-I-N, dat is gin, ik ga geen fiets. Maar doe maar ook, want ik ben daar wel op corrigeren. G-E-A-N. Maar dan staat er ik gaan. Dus dan schreeuw ik het op, zoals dat ik het zong. En dat vind ik dan weer flauwekul. Dus ik ben gewoon op een gegeven moment douane gegaan en ik heb mijn teksten uittypt. Precies zoals ik ze zei. Dus het is eigenlijk een beetje Emiel Friesk. Als keer is moeilijk, het valt me schwer. Er bestaat geen simpele manier. Want we zijn natuurlijk in de woorden. Praat je een Woordfriesk? Nee, gewoon mijn eigen taal. Die ga. Ja. Dat is geen Woordfriesk. Nee, nou ja, wat is Woordfries? Ja. Wat versteest eronder? Mijn maat die komt uit Boedenpast en die zei altijd maat. Ah, wat jong maat. Ja, om een eindje verder naar de West-Rijn die kant nu beginnen. Daar is los. Nou, die auto's vind ik helemaal verschrikkelijk. Ja. Laatste week in Ziekenhuis, die zei die vrouw, die kan verblijden. Maar die zei, je ook met de waan, met een streng. Ik zei, ja. Ik ben net verstaan wel, die praat maar over zo. Van die dikke flessen neus. Hij komt over dozen Swedish chef. Ik hou van het leven en een jongen toch je zegt. Je had natuurlijk in Friesland een heel prutte taalpuristen.
die eigenlijk leuk worden als het verkeerd dost. Ik weet ook nog wel dat we hier dan een demo shoot en nou, dat we net alleen een stream in opname, dat we echt stream in Fries. En dat een omke van mij dat zeggen, je vergrien me uw taal omdat we het dan verkeerd spelden. Ja, maar wat ga ik met die puristen te maken? Ik ga nog een script lezen, dat is eigenlijk voor een serie. En dat speelt zich al in de woorden en daar wil ik ook nog wat met doen. Ik had er wel over nagedacht om daar eerst een boek van te schrijven. En dat boek echt uit te brengen. En zonder het controleren te laten terug, zeg maar, echte. Dus dan breng ik een boek uit wat eigenlijk helemaal verkeerd speld is al jaren. En dat is nevens mij nog nooit dingen. Want het wordt altijd controleren terug het afvoek of dit of dat. En ik denk van nou, ik wil even hoe neem je dat? De knuppel in het hoenderhak. Ja, maar dan eigenlijk precies had ik maar de muziekdingen had. En dan een boek schrijven in het Fries, het woord Fries. Maar dan fonetisch gewoon precies zoals het zeist. En daar gaat natuurlijk dan, hoop ik, een heel prettig commentaar komen. En hoop ik... Vind je dat mooi? Leuk of zo? Ja, want dan ontstaat de reuring. Maar wat krijg je dan wel? Dan is dat boek een stuk makkelijker te lezen voor Friesen. Dus dat is, zeg maar, ik krijg het weer op social media door. Dat is het instappen naar het Fries. Lezen volle makkelijker makkest. Voor de generatie die er nu is. Zijn we gewoon in het dan? Waar? Nou, dat wie hem dan alweer. De dialectenrieren van de Friese vlaggen. Dit weer de laatste uitsturing. Ik hoop dat het hartstikke leuk vond ons alweer. Ik deze uitsturing. Doe toen omheen. Deel deze video. En we vooral abonnee of lid. En dan zie ik je bij de volgende video weer. Wij